Het idee van de tent ontstond eigenlijk vanuit het idee, we komen dicht bij de mensen, we spelen overal, ook in de plekken die misschien niet de juiste of geschikte dorpshuizen hebben. En de donkere tent, de donkere wereld van Macbeth, die maakt de concentratie van het publiek wat groter en van de spelers. En dan ga je daar helemaal in en dan kan je beter luisteren naar de mooie taal en het verhaal. Een van de 3 voorstellingen van Het Broest is het stuk Tomke zieke Tomme Kluts, dat Theater van de Liedskes speelt. Het is een verhaal van Tomke die op bezoek gaat bij opa en oma. En oma is een beetje de kluts kwijt. En Tomke wil haar helpen en gaat op zoek naar de kluts. Kom Romke. En nou moet ik omleeg. Want ik kom een trein hoor. De acteurs Jan Arends en Marijke Geertsma gaan sterke caféverhalen samelen. Die ze onder de naam Sterk Staaltje opvieren in cafés en dwarpshuizen. Ze beginnen als Jan en Marijke, als zichzelf in een café. En langzaam nemen ze mensen mee in verschillende verhalen van provincie. Verhalen van begrafenissen, verhalen van huwelijken, verhalen van Hofstedentocht, grappige verhalen, ontroerende verhalen. Maar ik wil er niet te veel clue van verklappen. Het meest ambitieuze stuk van Het Broest is Macbeth van Shakespeare. Oer generaal Macbeth die van Meeskin een bist veroordeelt om koning te worden. Ik zoek je skam je voor een het zo bleek is dat van mij. De Engelse tekst is oorzet en vrij geïnterpreteerd door Nienke Laverman. Zij hier het meest moeite met de oorzetting van de bekende Macbeth-tekst. Fair is foul en foul is fair. Ja, daar denk ik het langst op zitten, omdat dat in het woord fair en ik in het woord foul zit beide stukken. Had al je dubbele betekenis. Hè? Fair is eerlijk en puur, maar ik mooi. En al die bezittingen die haast net echt in een Frieskwut. Het is worden geef is goor en goor is geef in walm en damp nou op een zweef. De tinten van theater staan op het stuit op de Jouwer en binnen verder in elk geval onder mooie overal in Friesland te vinden.